symbolisch. Of niet? Het ziet er oosters uit, maar Ja. ja, de familie Jansen die hier woont. Het is vastgemetseld. De hondenstoes. Daar komt geen aan. Goedemiddag. Goedemiddag, Gij ziet meneer Jansen. daar ben ik. Ja. Had ik eerst even van onderweg, zeg goed. Goedemiddag samen. Goedemiddag, alleen. Ja. Mooi hè? Ja. En mysterieus. Mysterieus. Nou ja, als je het programma kent, Ja. dan weet je dat... Want ik denk dat ik hier een bekende Oh, ben. zo. Oh, Oh nee, dus. ja, mevrouw, dat is de prijs die het je betaalt voor de bekende Ja. stem. Ja. Maar dat wil ik niet. En wie komt er hier zo'n klein struitje daar? Nou ja, we dachten van laten we weer eens een keer door berg rijden. En dan riesen je door de straat en dan zie je zoiets. En dan slijt bij ons al direct de fantasie op hol, hè? Ja. Zo van, is dat een Oosterse soldaat? Nee, Niet. nee. Vertel. Dat heeft met de chauffeurs bezig te maken. Dat moet de Hermes voorstellen. Dat is zeg maar de god van de chauffeurs eigenlijk. Hè? De god van het openbaar vervoer. Ja, openbaar vervoer. Ja, Hermes vroeger. Ja. En die ziekwijn, dat zijn eigenlijk de vertakkingen, de autowegen naar Europa. Oké. Dus, en dat middelste, dat moet een stuur of een band voorstellen. Ik dacht dat het een of andere soldaat En was dat- met een schild, want Nee. hij had nog een helm op. En dat is gemaakt in Bezel. Dus daar is toch de bekende kleifabriek. Ja. Ja, en daar is dat gemaakt. Dat is met de hand gemaakt. En dat is... ik ben altijd chauffeur geweest. En ik heb vroeger bij de Nederlandse Armoen gereden. En die hebben dat personeel heeft dat toen gekocht. En die hebben dat aangeboden aan de baas voor de opening van een nieuw kantoor. En dat heeft er altijd op kantoor op een wand gehangen, binnenkomst. Dat is volgens mij van 1 of 72 is dat gemaakt. Maar wie dat in de transport kijkt, op een gegeven moment werd de Nederlands weer overgenomen door de grote groep, de Vos Logistiek. En toen zijn er andere bedrijven gekomen, maar dat is helemaal gesloopt. Dat is nu allemaal van de Rockwell geworden. En op een gegeven moment kreeg ik een telefoontje van, en de jongen die werkte dan nog. En zegt, Wim, zit er werd ze nog ten en dat? Ja, zit er, dat gaat weg, dat gaat onder de sloper samen. Ik zeg, oh, wacht even. Ik zeg, dat gaan we niet doen. Dus ben ik toen de dag hergegaan, heb ik dat krant van de moer afgebeteld. Dus, want het zit vast veranderd, zeker aan de moer. En die denkt, wat ga je me doen? Ik denk, dat hang ik me hier van huis. Van de gevel afgebeteld. Ja, binnen, hè. Dat hong in de hal, hè, de binnenkomsthal. Hè. Oké. Maar dat is toch Louis Boer? Ja, maar dat is een 13 delen. Hè. Het zijn allemaal die stripjes, dat is allemaal cement. Een verhaal in 13 delen. Ja, Het verhaal heb ik ook net verteld. Nu weten we dat het 13 delen zien. Dus. Wat je nog niet verteld hebt, dat is een helm met vleugels. Huurt dat ook bij Hermes? Ja? Ze zeggen dat ze in de wegen door Europa, zo moet dat, de kunstenaar heeft daar een idee bij gehad natuurlijk toen er dat ontwikkeld heeft. En, want het pleitje wat eigenlijk bijhuurt, dat heb ik hier bovenop willen liggen. Ja, dat wil ik dan niet onderplekken, daar heb ik niks mee te doen. Hey, maar is dat dan geen dingetje met... ik ga ervan uit dat dat de wederhelft is, Ja. die nou ondergedoken zit. Ja. Is dat dan geen dingetje waar ze even met z'n tweeën over moest steggelen, zo van... Oh nee, dat was zo geregeld. Ja? Ja. Nee, Oké, je ziet de baas van de boetekant en ze van de binnenkant van het zo'n huis. beetje. Nee, maar dat doen we wel, wie wil zeggen, want dat is geen probleem. Dat is direct, we hadden dat direct geregeld. Bellen er wel eens lui aan? Zo van, Ja. Ja? Ja. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ik heb les in de postbezorgerie gehad. Die kwam met een pakketje en die zei, meneer, wat is dat? Ik zeg, dat is... Hij zegt, ik ken dat. Ik zeg, wat, ik ken dat? En die man, die was van Bezel, want ik kom van Sint-Joris af. En omdat die fabriek niet meer is, nu zijn die overal waar die zo'n monumentjes of zo'n, wie moet het zeggen, kunstwerkjes hangen, zijn die aan het inventariseren. Dus aan het opslaan, maken die foto's van. Hè. Een soort van stukje cultureel erfgoed Ja, van Bezel eigenlijk. en als Waar is dat allemaal terechtgekomen? En als ik het zelf niet had willen hebben, zeg maar, dan hadden ze dat weer in bestemming van gehad, waar zie je dat dan neerhongen, dat dat bewaard werd, zeg maar. Voor de... En is dat een stichting of zo? Of Ik zou het niet weten, ik denk het wel. Ze zijn in ieder geval met verschillende mensen. Want ik wilde in principe ook
de oorsprong van weten van of dat wel zeker van Bezel afkwam, van de Joris. Maar daar kwam het dus zeker van af. Want het is gewoon met de hand, het is gewoon klei. Dus met dat komt het vanaf. En zodoende ringt al een paar jaar. Chauffeur geweest dus? Ook ganse werkende leven? Altijd. Altijd? Nog. Nog? Nou ja, ik moet dat gaan doen of niet? En op de vrachtwagen? Nee, nu richt ik op de bus. Op de bus? De vrachtwagen is op een gegeven moment... dan kind ze nog met prepensioen, dus dan ga je ze met prepensioen. Maar ja, in Nederland en overal zijn chauffeurs tekort. Hè. Dus zo gauw is het eigenlijk een mooie toe. Dus de telefoon en oh ja? verveeld stond ik neer. En dan begint het met 1 of 2 dagen. En dan, Dus je wordt al met prepensioen dus. En dan zitten ze een paar maanden toe. Wist ze dan in elk geval op dat moment wist ze dan blij met dat telefoontje? Of had je zoiets van ik ben eigenlijk net gewend? Nee, ik ben wie ik toe was, had ik alles zeg maar hier behouden zoiets. Ja, ja. En ja, wat mooi ik ken net 4 dagen. Ga je het alle klusjes wel geduld? En ik doe een keer, hè. Ja. De vrouw zit altijd zitten, geeft hem maar een stuur en eindzet en dan is het tevreden. Nou ja, geef hem maar een stuur en de heng, dan kan ze ook met de vrouw gaan fietsen. Nee, dat is ook een stuur. Nee, die heeft 5 jaar geleden heeft die een vark gehad op de evenwichtige organen. Die is dus fietsen is eigenlijk voor de ganse haar dag dol. Die staat de ganse dag. Dat lijkt me vervelend. Ja, alleen autorie kent ze gewoon. Bij fietsen kent ze niet meer. Wandelen kent ze niet. Die heeft te veel energie nodig voor een stuk te lopen. Dus dat ken ik niet meer. Dus het is beperkt indien was ze nog kind. Dus en ik ken ook niet al dag de auto pakken en met het zuiden en de rieën. Nee. Want dat verveelt ook op een gegeven moment. En kreeg je dan ook vooral de leuke klusjes nou als part-time chauffeur? Nou, eerlijk gezegd zoek ik me alles zelf uit. Oh, wat een luxe! Ja. Vertel, wat zien de leuke... Ja, Loes, wat zien de krenten en de pap? Ik heb donderdagmiddag of vrijdagmorgen geef ik een brief aan mijn baas. En dan zeg ik van nou hier die dag, want ik vroeg altijd aan hem van, ja wat wil ze de volgende week, wat heb ze? Ja, en als dat niks speciaals is, dan zeg ik ja kijk maar. En dan geef ik hem een brief en dan zeg ik hier van, ik heb weer donderdag, want ik heb nu geluk. In principe werk ik stond er dus niet. Want ik heb een hondje van de dochter, ja. Nou, we hebben de kleinkinderen, ik heb de hond. Dus normaal gesproken hadden we dan dit verhaal niet op... Nee, ja. Maar even terugkomen op de vraag. De leuke klusjes. Wat is een leuke klus? Voor een buschauffeur? Is dat dan een touringcar? Ik ga hier een touringcar, ja. Ja, maar ook dat ik met een kleinere bus met kinderen van de... Of volwassenen van de PSW, zeg maar. Die rieven we dus ook. Dat heb ik gisteren gedaan. Maar dat is regionaal? Dat is regionaal. Oké. Het is niet zo ik dat heb straks om 6:15 moet ik even in Maria op zijn. Dan moet ik een carnavalsvereniging naar Echt brengen. Want dat is de sleuteloverdracht. En die ga ik hem wel overhalen. Maar ja, dan heeft ze in de bus. Ja, dan heeft ze eigenlijk 2 carnavalsverenigingen in de bus gehad. Hè? Ook al hebben ze dezelfde naam. Ja, eigenlijk op de Heerweg is het een andere carnavalsvereniging. Dat is een heel andere. Ja, ik zit ook wel eens met een carnavalsvereniging in de bus. Ja. Dan denk ik, af en toe mogen het eigenlijk niet zeggen, maar af en toe denk ik van jongen, dat is heel erg mooi. Voor ik zelf heel best wat ik hier stroetje gesproken heb, bij wie het verspreken. Ja. Nou, over het algemeen valt het met. Dus, en nu moet de carnavalszondag ook, ja, dan rie ik ook. Dus s'morgens een ritje en s'avonds kreeg ik nog een appje, had zich weer iemand aangemeld. Dus dat doe ik dan allemaal. En hier zie je nog even verkeer regelen met de verkeersregelaar. De optocht. Ja, daar vragen ze zich ook voor. Hè. Daar kregen ze ook niet meer iedereen voor. Dat prepensioen, dat is zo slecht nog niet, hè? Nee, maar nu ben ik op pensioen, hè. Ja. Ik heb net weer altijd bezig. Ik heb gepensioneerde met hoeveel oren in de week? Dat ligt aan. Dat kind je ook zelf bepalen. Dat ik op 10 en dat ik er 30 en dat ik er... ik heb in januari nog een 2-dagse ritje gedaan. Dus richting Duitsland. Doe ik niet zoveel. Ja, toch nog even over de peul. Ja, vroeger was ik de ganse week weg en de vrouw zit best vroeger lang genoeg weg geweest. Nu moest ze dat niet meer doen. Maar toen reed je internationaal op de vrachtwagen? Ik heb niet eens gedaan in Italië en Spanje. Ja, het is het leven wat ik heb in eigen. Hè. Maar toen was het heel lang als nu, ja. Maar nu wil ik het niet meer doen. Nee, dat heb ik dukker gehuurd. Nee. Dat heb ik al dukker gehuurd. Die mensen die vroeger op de vrachtwagen gezeten hebben, die zou je in de over geen gold meer doen. Wie de grenzen op zich gegangen toen in de 90 jaren. Hè. Nou, toen hebben ze een grote fout gemaakt. Dat ze die echt op hebben gemaakt. Hè. Want? Ja, die hadden gewoon die pulden moeten laten en die hadden die margeseerden moeten laten en die douane moeten laten. Die hadden alleen gemakkelijker kunnen maken. Dus maar die hadden het niet zo wie nu dat Jan dan allemaal niet meer over kent. Want als ze zoiets van af en toe je rondriet, kijk maar wat op de parkeerplaats steeds langs de weg. Dweilen met de kraan op. Allemaal witte platen en dan allemaal... die chauffeurs kennen dat niet zo. Maar die grote bedrijven die bazen moesten aanpakken.
Kijk, want die hebben dat allemaal gedaan. En zo was het bij ons toen ook. En daarom is dat bedrijf ook naar de kloten gegaan. Want we hadden 50 auto's daar. Dat was eigenlijk een veenbedrijf. Dus door het wat beter te reguleren aan de individuele grenzen, had je zeker kunnen overleven. Want dan heeft ze dus zelf eigenlijk wat meer controle over de handel en wandel. Wij reden toen binnen Nederland, wij deden heel veel die bromfietsen van Italië, van Piaggio, van de Vespa. Deden we weer. Reden we naar Parijs, naar Brussel, naar Brussels, naar Madrid. En hier naar Zeeland. Maar we reden dus ook van Italië naar Spanje en dan hebben we terug. En wie de grens erop gingen, ja, dan kreeg ze concurrentie. En dan wilde dus bij een groter bedrijf gewoon. En dat ook eens doen, want we waren een 14 dag weg. Dus, en op die basis is er dus bij een groter bedrijf gegaan. Maar ja, dat was, weet wie het gaat, hè. Dus, eerst is nog alles normaal. En achter een jaar dan gaat de tour weg, dan gaat dat samen en dan gaat dat samen. En op een gegeven moment zitten ze in de grote mullen met 2.500 auto's. En dat is best nog een nummer. Hè. Zien die Engelsen dan misschien toch niet zo dom met hun Ik Brexit? weet het niet. Ik heb er, De tijd zal het leren. ik heb er vroeger ook veel gereden, maar weer zo te vroeger. Nou, kijk, het moest niet zo zijn, want als je hebben betaald hebt, dat ze hier zondags weg iets naar Italië. En dan riet ze dinsdagavond of woensdagmorgen riet ze de wandeltrein op. En dan riet ze de week erop, gewoon dus pas vanavond. Omdat ze aan het staken zijn. Kijk, want de baas kreeg even gewoon met hetzelfde bedrag voor die vrachtwagen. Maar doe steeds nog wel 4 dagen, 6 dagen, 7 dagen. Kijk, en dat moet niet zijn. En waarom moet ik 's morgens precies voor 9 uur op de wandeltrein staan? Want kom ik om 9:30, dan is het op vol, of ik kom niet om mijn vrije. Dat is toch cool dan? Ja. Je kunt toch gewoon die papieren afgeven en dan klaarmaken wie ze dat hier ook deed. Maar dat heeft hij helemaal kapot gemaakt. Ik ging niet oost opereren. Dus. Bedankt voor het verhaal. Een stukje wiezer geworden. En wat leuk dat je, ook al ziet je gepensioneerd, dat je nog met zoveel plezier. Ik heb nog 5 jaar goed. Ik heb nog 5 jaar goed. Ik heb net mijn code 94 weer bijeen. Dus. Kijk. Mijn baas heeft me omgekald. Ik heb wel voor 5 jaar verroerd zitten. En wie had ziet genoeg? Als ik vragen mag. 70. Heerlijk toch? Ja, maar dat gaat me liever doen, hè. Ja.